BM-reden van plakken dat ze net grut worden kennen. Daar zet Stichting Meer Bomen Nu haar voor in. Vreemde wien ze met een tal vrijwilligers druk dwanen met het rispje van onder oren ons eigen BM en stroeken. Wij zitten met een klimaatprobleem in Nederland of eigenlijk in de hele wereld en in biodiversiteitsprobleem. En als Meer Bomen Nu willen wij hier wat in doen. We willen mensen ook handelingsperspectief geven. Dus mensen die lekker de natuur in kunnen en tegelijkertijd wat goeds kunnen doen voor de natuur. Om zo de biodiversiteit te vergroten en boompjes te herplanten op locaties. Ze mogen ook mee naar huis. Dus een paar mensen die hier zijn, die nemen boompjes mee. En straks komen er nog mensen boompjes ophalen. En wat uiteindelijk niet opgehaald wordt, dat gaat naar de bomenhub in Sumar. En in Sumar hebben wij volgende week een uitdeelochtend op 28 februari en op 1 maart. Dus daar kunnen ook mensen boompjes ophalen. De BM'kes krijgen dus uiteindelijk weer een goed plak. Ook bij vrijwilliger Roelof krijgen ze een warm thuis. Het wordt net vernield, het wordt net wijsmieten, al die BM'kes en strukjes. En het leuke van is dat ik kan spelen voor een pad meenemen naar huis sta. Dan zet ik het daar aan de slitswal op bij de kant van de centrale asdel. En dan had het ook wat meer nut. Volgende week is een beetje de laatste week, want wij oogsten alleen in de winter, want dan zijn de boompjes in rust. Dus het seizoen is bijna voorbij, maar volgend seizoen gaan we ook weer gewoon verder.